Yo vuurwerkvrienden, leuk dat jullie kijken naar PDU. We zijn nu bij de vuurwerk de regenboog en we mogen een leuke actie doen. Ik zou hem even erbij roepen. Hey, goedemorgen. Speciaal voor de PDU-kijkers willen we deze maand een actie doen. Dus heel oktober bieden we de Moondance aan voor een actieprijs van €45 voor alle PDU-kijkers. Gewoon even vermelden als je langskomt en dan kan je deze bemachtigen. Ja, zoals je hoort jongens, dan kun je hem voor €45 meekrijgen. Maar moet je wel het filmpje hebben gezien van PDU. En ja, we wouden nog even kort sluiten van wat aantal prijzen hier in de winkel. Zoals je bij Lood ziet en bij Salon Roger, die prijzen ook van het knalvuurwerk en noem maar op. Dan kun je voor hetzelfde prijs ook krijgen, alleen als je via PDU komt. Dus jongens, vergeet niet allemaal te abonneren. En voor zo'n mooie cake als deze, ik zou hem zeker halen. Yo! Tot snel! Hoi!